Sonny's kant? Dat is Sonny's kant. Hallo jongens, tof dat je weer kijkt. Vandaag ga ik een dag leven als positiviteitsguru, gelukzoeker, Sonny Verhoeven van het geluk... Van het geluk. Van het kanaal. Sonny is het geluk! Yay! Applausje voor jezelf. Zo. Wat een mond, wat een bek vol woorden. Ja. Net zoals ik een dag eerder al als fitnessatleet heb geleefd, ga ik vandaag in jouw leven stappen. Ja. Me helemaal onderdompelen met alles wat jij doet. En heel erg leuk, Sonny gaat ook een dag leven zoals ik mijn dag leef. Ja. Is dat een zin? Ja. Oké. Moet ik dat ook doen? Heeft het dat ik denk, is dit een zin? Is dit Nederlands? Ja, dat is heel belangrijk. Wil je dat zien? Check dan de kaart die nu op komt ploppen of de link in de beschrijving voor Sonny's video van een dag in het leven zoals ik. Ja, ik ben wel heel benieuwd hoe dat is. Ja. Vooral ook, nou, we moeten wel even zeggen, ik ken jullie gelukkig al, best wel een paar jaar. Gelukkig, want anders zou ik niet ervoor kiezen om bij Maxime te gaan liggen. Want dat gaan we dus ook doen. We gaan ook ruilen voor man. Ja. Het is gewoon een soort partnerruil. Ja. Maar dan leuk verkleed. Oh, ja. Moeten we verkleed? Leuk in een leuk jasje. Ja, over jasje gesproken. Het leek mij wel leuk. Kijk, dit is allemaal jouw idee. Maar ik vind het wel leuk dat Marije dan ook even een outfit van mij aandoet. Ja. En dat ik een outfit van jou aandoe. Wat is nou typisch Marije? Ja, glitters en katten. Glitters en katten en dit open. Ja, en een open hals inderdaad. Een open hals. Ja, dus dit kan ik niet aan. Nee, dan ga ik even iets anders voor je uitzoeken zo. Oké, outfitwissel in 3, 2, 1. Tada! Nou, ik heb een mooie blouse van jou aan. Ja, die we zelfs... Ja, daar. Oh. Heel origineel bedacht. Lijk ik? Heel erg, het staat je wel goed. Dat is. Maar ja, dat is niet zo moeilijk. Nou, ga alsjeblieft even mijn huis uit. Oké, jij hebt hier dan dus... Wat doe je hier eigenlijk? Waar moet ik heen? Geef me de sleutel van je kantoor dan. Oh ja. Kijk, mijn nieuwe husband gaat een ontbijtje voor mij maken. Maak je wel eens een ontbijtje voor Sonny? Ja, heel soms. En dan is dit. Lekker simpel. Nee, ik maak wel eens een ontbijtje voor Sonny, maar niet heel vaak, to be honest. Tada! Oké, lekker kleurtje wel. Ja, benieuwd. Morst Sonny ook altijd? Ja. Oké, mooi. Altijd. Dan hoef ik me daar niet voor schuldig te voelen. Yum. Ja. Zeg je dat niet alleen op camera of? Ja, wacht, ik zet even de camera uit, dan kan ik eerlijk zijn. Ja. Wordt me toch een partijtje verwend hier? Dat leven van Sonny is echt goed. Ik kan wel gewend raken aan dit leven. Ik heb net, denk ik, anderhalf uur met Jorg zitten kletsen, dus dat gaat al goed. Nu moet ik echt heel erg hard aan de slag. Maar Sonny start altijd heel rustig. Die neemt tijd voor mediteren, rustig eten en de hele mikmak. Nou, dat kan ik dus totaal niet. Ik moet mezelf nu pushen om te mediteren. Oké, gaan doen. Just resting the attention now, becoming more aware of the different physical senses. Nou, ik heb letterlijk geen woord verstaan van wat die grap heeft gezegd. Omdat ik zo hard mijn eigen gedachten hoorde gillen. Maar er is één misvatting die ik altijd had van mediteren, is dat je geen gedachten mag hebben. Ja. Daardoor dacht ik dat ik altijd er niet goed in was, wat jij misschien nu ook hebt. Van, ja. Fuck, ik heb gedachten, dat mag niet, want je moet 10 minuten geen gedachten hebben. Maar dat lukt nooit. Het is soms 3 seconden dat je even geen gedachten hebt en dan heb je al een enorme winst. Ja. Zegt deze hele wijze, goed, maar ik heb ook geen idee. Dat doe ik maar. Hallo, je bent wel de man van Sonny. Je moet toch hier wel een beetje thuis zijn. Ik weet wel wat van mediteren en ik doe het ook al veel. Ik kom er net achter dat ik nu al dik heb gefaald, want het is al middag. Ja, en Sonny heeft altijd de telefoon heel netjes 3 meter bij er vandaan liggen. Vind ik super knap. Heb je al een ontwenningsverschijnselen? Ja, nu al. Nu al. It's my baby. Oké, op het moment dat Sonny werkontwijkend gedrag gaat vertonen, dan gaat ze dus blijkbaar naar buiten. En in plantjes friemelen. Nou, is alles wat ik aanraak qua planten, dat gaat echt gelijk dood. Dus ik weet het niet wat je moet doen met friemelen in planten. Zo. Wat doet Sonny? Dat ziet ook heel top uit. Ja, plant wordt er helemaal blij van gelijk. Ja.
Ik ben helemaal mezelf niet meer. Nee. Sunny, die eet dus best wel gezond. Maar ik heb natuurlijk wel chocola nodig. Haha. Ze vertelde me net trouwens nog een trucje. Namelijk dat ze alle gezonde dingetjes op ooghoogte houdt. En alle snoep en zo, dat die pas helemaal bovenaan in de kast liggen. Want dan zie je dat niet constant als je denkt van, ah, ik heb trek. Ik moet wat hebben. Best wel koppie. Ik vind het wel tijd voor lunch. Ik weet niet hoe het met jou zit. Ik ook. We kunnen naast de Artis lunchen en dan zouden we ook nog eventjes 5 minuutjes Artis in kunnen lopen. Want je lijkt zo erg op Sunny dat we een Artis pasje hebben. Kijk of het lukt, lijkt hierop. Wauw. Hierop. Dus hij wil alleen bij jou scherp zijn. Nou ja, dus, je lijkt er wel wijs op. Kijk maar, je hebt ook een beetje blurry zo. Hier, tadaa. We gaan het gewoon proberen zo. Kijken wat die gozer zegt aan de deur. Ja, oké. Okay. Fingers crossed. Fingers crossed. Oké, okay, spannend. Zet je beste Sunny gezicht op. Geen enkel probleem. De allerbeste afleidingsmanoeuvre was dat mijn passen mee kapte. Ja. Waar jij gewoon na 3 keer dat hij dacht, fuck it. Ik laat jou er wel doorheen. Ja. Hallo. Hoe is het nou? Kijk nou, wat een hopsie. Heb jij Rolo bij je, Jorg? Nee. Welkom op dit romantische diner voor 2. Cheers. Drink je vaker een wijntje overdag? Ja. Jullie? Zonder iets te eten, ja. Het is een beetje onze manier van overleven. Van werken. Van werken. Dus zo blijf jij creatief. Ja, gewoon knijten en landen. Dus wat gebeurt er net? We krijgen deze zo netjes op de tafel. Ja. En Marije pakt hem zo. En doet zo. En ik wil dan overnemen van haar, ze doet zo. Ik zeg, nou, dit is niet wat Sunny normaal doet hoor. Oh, Sunny. Normaal betaalt Sunny dat en mij nog 50 euro op mijn persoonlijke rekening. Oh. Nee. Mocht je trouwens Jorg's kanaal nog niet kennen, Jorg vlogt over alles wat komt kijken bij het opstarten van een business. Dat is echt super interessant. Dus hier komt nu een kaart omhoog en dan kan je zo in één keer lekker doorklikken. Leuk. Ja. Oké. Okay. Een fast forward, want ik heb 2 dingen gedaan. Ik heb mijn make-up bijgewerkt, omdat ik vind dat Sunny er altijd echt flawless uitziet. Dus die eer moet ik hoog houden. En ik heb boodschappen gedaan voor mijn lieve man. Ik kreeg de opdracht natuurlijk om vega te koken voor Sunny, dus dat heb ik gedaan. Maar ik heb het wel een heel klein beetje gemarijerd. Daar is mijn man. Hij heeft zijn huispak aan, zie ik. Zou ik dat showen? Zeker. Ik vind het wel fancy hoor. Het is teringhipster. Teringhipster. Maar echt. Ja? Ja. En hou je ook je schoen aan? Nee. Zal ik die even uit? Ja. Even doe even normaal zeg. Even normaal. Hé, hey, wat gaan we eten, scherps? Ja, ik ga het je vertellen. Wij hebben kaasvlees. Wat? Overfriet. En dat doen Max en ik dus altijd om onze gewoontes goed te praten. Dan maken we nog een soort van half laffe salade erbij. Met avocado en tomaatjes en hete kaas. Dus dat wordt het! Wat top! Is het goed? Ik vind het. Ik had scherps verwacht. Nee, ik vind het super tof. Ik vind kaasvlees denk ik heel lekker. Ja? Denk ik. Want anders dan kunnen wij niet samen. Hé, maar dit moet je in de frituur doen. Koekenpap. Loop je weg, dan kan ik lekker op Marije's vlog kletsen. Dag lieve kijkers van Marije's vlog! Kijkers van Marije's vlog! Kijkers van Marije's vlog! Ik heb een dansje gedaan. Hey! Oh, ik vind ook hem. Oh ja, we moeten dansen van Sunny. Oh ja? Kijk Google, put the volume on maximum. Ja! Oké, dat is Max. Hey, je moet wel een beeld. Het duurt even voordat de beat komt, maar de beat moet even komen. Het is een beetje experimenteel. Het is verder rest helemaal niet awkward. Wacht, wat komt die? Anti-climax dit! Zou het toch niet het einde van het nummer zijn? Ja, het is het einde van het nummer! Kut. Opnieuw! Dans je hier op deze muziek? Nee, niet per se. Thank you.
Sunny is, heeft geen gêne. Ja, dit is wel Sunny dansen, geen gêne. Voetenwerk, wil voetenwerk zien, voetenwerk. Ja. Heel elegant. Ik heb heel lang geen kaas gespeeld, dus ik ben heel benieuwd hoe kan ik erop. Hoe kan je niet heel lang terug een kaas op mij op hebben? Rare man is het ook. Ja. Oh, Jorg moet nog iets leren. Ik mag helemaal niet zulke messen hebben van mijn andere man, van Sunny's man. Want daar snij ik alles mee van mijn ledematen weg. Alles van je ledematen weg, dus dan heb je alleen nog maar zo'n arm liggen op tafel. Ja. Zo'n vis zo. Gadver. Oké, Google. What does the name Marije mean? The Hill Country. The Hill Country! Hill Country Mariah! Yeah. Oké, okay. Rietjes. Kaasvlees. Kaasvlees. En salade. Smakelijk eten. Smakelijk eten. Heeft Sunny dit wel eens voor je gemaakt? Kaasvlees? Ja? Nee. Terwijl mijn man lekker van Netflix aan het genieten is, en ik ook, ga ik alvast in mijn dankbaarheidsboekje schrijven, want dat doet Sunny ook elke dag. Dus dat doe ik ook. Waar ben jij dankbaar voor vandaag? Eén ding. Eén ding. Ik heb vanochtend in mijn dankbaarheidsboekje geschreven. Echt? Ja. En één ding waar ik dankbaar voor ben, is dit huis. We zijn net verhuisd. Nou ja, we zijn korter, langer geleden. We zijn een tijdje geleden verhuisd. Jezus, maakt het moeilijk. En dit is een heel vet huis. Ja, ik snap het wel. Ik wilde net nog zeggen van, joh, jullie moeten echt naar... Het komt een kut uit. Jullie moeten echt naar... Joh! Jullie moeten echt... Nu komt een gesponsord product in beeld, toch? Jullie moeten echt muren, plamuren, met... Flexoplast! Ja, precies. Ja, is dat iets? Nee, hoe heet het met hem? Hansaplast? Ja, Hansaplast! Nee, dat zijn... Jawel. Dat zijn pleisters. Dat is ook plamuur. Hansaplast! Plamuur. Maar wat ga je echt... Jij gaat nu drie dingen... Ja, oh ja. Want dat is wat... Zou niet vaak doen van drie dingen waar drie je. Drie dingen. Maar het mag ook kleine dingen zijn, hè? Ook dat je. Deze thee. Ja, of dat je net chocola hebt gegeten. Maak het zelf makkelijk. Dankbaar voor kaasvlees. Kaasvlees. Chocola. Oké, okay, en ik ben ook wel dankbaar voor de liefde tussen jou en mij. Ja. En ik ben dankbaar voor fietsen door Amsterdam. Daar ja. Hou ik van. Is het al sleepy time? En sleepy time! Sleepy time! Sleepy time! Is dit Sunny's kant? Dat is Sunny's kant. Je hebt ook Sunny heeft een beter kussen. We hebben net een nieuw bed. Wat is dat? Ja, je snurkt toch niet, hè? Nee. Oké. Okay. Ik trap heel hard in mijn bed s'nachts. Doen jullie verder nog iets in bed? Nou ja, niet slapen. Uitrusten! Dan is het. Ik word altijd wakker met een wijsje in mijn hoofd. Hoop de hele dag te zingen. Goedemorgen! Wordt Sunny niet zingend wakker dan? Nee. Heb je goed geslapen? Ja. Jij? Ja, eigenlijk best wel. Het is een vet lekker bed. Ja. Ik wil nooit meer weg. Nee, maar je bent welkom. Ik kan tussen ons in liggen. Nou, het was me een feest. Het was me een genoegen. Ja. Ik ga nog even verder slapen als je het niet erg vindt. Echt? Ja. Oké. Okay. Even omdraaien. Nou, ik niet hoor. Ik ben weer Marije en ik ga uit bed. Wat is het toch leuk om in iemand anders leven te stappen. Ik heb weer wat geleerd. Voornamelijk om meer rust te nemen in de ochtend. Tijd te nemen voor mijn ontbijtje. Mediteren. In plaats van wat ik dus altijd doe. Altijd maar heel erg gehaast. En ik begin de dag al met het gevoel dat ik achterloop. Herken je dat? Echt iets waar ik mee moet stoppen. Ik zou zeggen, doe ons thuis gewoon eens na. En ruil eens van gewoontes met bijvoorbeeld een vriendin of je moeder. Kijk ook vooral de video van Sunny. En abonneer natuurlijk als je dat nog niet hebt gedaan. Tot de volgende keer!